Goeiedag iedereen te Vogelwaarde. Dus Vogelwaarde, ja, ongeveer 2000 inwoners. Maar kijk ook nog even om te tonen hier, dus op de buiten van deze locatie toch al 12 kilometer van Hulst, eindpunt Vogelwaarde. Het belang opnieuw van die flextaxis, had ik ook een vlog van gemaakt. De verandering. Kijk, de mogelijkheid om te vertrekken van verschillende punten hier in Vogelwaarde is toch wel een grote vooruitgang. Niet alleen maar hier, maar ook de andere zones. Vooral de buitenzones van Hulst. Zo, mijn locatie nu, Bossenstraat. Ja, de Bossenstraat is ongeveer 2 kilometer van lengte. En aan de rechterkant ben je ook ongeveer 2 kilometer van de N290. Want de mobiliteit was al een knelpunt jaren en jaren met de ene bus per uur. En ook bij afwezigheid van de bus of voor de flexibiliteit. Het was bijzonder lastig om je te verplaatsen en ook weinig opstap- en afstaphaltes. Kijk, hier al bijvoorbeeld de mensen dus die in dit stuk wonen van Vogelwaarde moeten in principe al tot de sluiting daar, de aansluiting van de Schoolstraat voor de eerste bushalte. Dus momenteel hier ja, een zicht op midden Vogelwaarde, de sportvelden en dan aansluiting verder met Rapenburg. Ja, en dan in vogelvlucht gaat men dan hier naar Hulst. Dus ja, dan van hier kan men zeggen, feitelijk ja, 10 kilometer, 10, 11 kilometer. En dan ook nog van Hulst naar de grens een 5-tal kilometer. Nog even een overzicht hier op Vogelwaarde. En dan ook, ja, de Westerschelde. Ik zeg, bij mooi weer kan je de Westerschelde zien. Met de drone vanuit dit punt. Men is hier 5 kilometer van Kloosterzande. Dus ja, 7 kilometer tot de Westerschelde. Maar bon, nu kan je ook wel... heb je zicht op de horizon op de Westerschelde. Daar heb je ook Camping de Vogel en Hengstdijk. Ertussen dan Kloosterzanden aan de rechterkant Wallenzoorden. En dan meer naar links Perkpolder, de volledige zone. Ja, feitelijk is er nu ook wel wat te zien bij deze vlucht. Dus een vooruitgang. Ik zeg de mobiliteit van absoluut belang. Ja, Terneuzen van dit punt kan je ook spreken gemiddeld 12 kilometer. Heb je ertussen ook Athene, die woonwijk had ik ook getoond in mijn vlog. Had feitelijk nooit openbaar vervoer, is in de laatste jaren uitgebreid tot een woonwijk van meer dan 4000 inwoners. Maar bon, geen busvervoer, niets. En nu ook zullen er hubpunten komen voor die flextaxis. Dus een geweldige vooruitgang. Ja, als je de streek zo ziet vanuit de lucht, kan je dus ook wel
beseffen feitelijk niet evident voor mensen die afhangen van het openbaar vervoer. Hè. Dus de duur met een voertuig, bijvoorbeeld met de wagen van hier Vogelwaarde naar Huls busstation is 12 minuten. Als er geen file is, normaal is er geen file, heb je een vlotte verbinding. Dan het winkelcentrum 15 minuten en de grens kan men spreken van 20 minuten. Natuurlijk zijn er momenteel werkzaamheden in Kapellebrug, kan het wat uitlopen, maar bon, er is wel een snelle verbinding, hè. Ook een mooie streek hier, voor de fietsroutes, je wandelingen. Ja, vandaag is het even een vlucht op de buiten. Maar bon, het was nog even om Vogelwaarde feitelijk toch wel te tonen. Natuurlijk, iedereen weet ook wel wat het is wonen op de buiten feitelijk. Maar bon, toch om die verbindingspunten zijn echt van belang. Hè. En terug een zicht op de landingsbaan. Ja. De bijnaam hier, de Bossenstraat, de landingsbaan. Hè. Dat is momenteel hier een taxivoertuig, blauwe nummerplaat. Die hebben ook de functie van WMO. Maar bon, dat is het feitelijk. Ik zeg, die taxis die rijden overal. Hè. Door de polderwegen, niet alleen maar de hoofdroutes. Dus hier een taxivoertuig.
Zo, om de video te eindigen van Vogelwaarde ga ik hier nog even uit deze hoek hier opnieuw een mooi beeld over het dorp met 2000 inwoners. En de vooruitgang, de toekomstige mobiliteit vanaf 3 november. Zo, beste mensen, einde van deze vlucht. Tot de volgende keer, tot een nieuwe vlucht op andere zones. Opname